beweren dat alle Antillianen lage IQ's hebben. Maar ik constateer wel, want ik werk in het onderwijs in Rotterdam, dat zwakbegaafde Antillianen die op een late leeftijd in Nederland komen wonen, helemaal buiten de boot vallen. Ik heb nu een jongeman van 18 jaar. Hij is met 17 jaar naar Nederland gekomen. Ja, is door zijn vader gehaald, zwakbegaafd. Ja, en die jongen op dit moment heeft hij alleen maar een tegemoetkoming van 100 euro per maand. Ja, en daarvan moet hij nog zijn ziektekostenverzekering betalen, plus een vervoer. Dat vraag je om problemen. Antillianen komen niet in aanmerking voor Wajong-uitkering als ze niet 6 jaar aaneengesloten hier in Nederland hebben gewoond. Dus ze vallen buiten de boot. Ze praten geen Nederlands, want ze krijgen geen papiamentschool op speciaal onderwijs. He? Er is geen toekomst voor hen op Curaçao, dus de ouders die proberen hen naar Nederland te halen om hier te studeren. Maar als ze geen Nederlands kunnen spreken, kunnen ze niet naar de NT2-onderwijs. Er is geen ISK voor hen, er is niks voor hen. Die zwakbegaafde jonge Antillianen, daar moet een traject voor komen, daar moet een opvang voor komen. Dat zijn we helemaal mee eens. Op het moment dat wij er zijn inderdaad, laten we eerlijk wezen, een groot gedeelte van de probleemjongeren die hier in Nederland voor problemen zorgen, zijn dezelfde categorie, dezelfde groep die ook op Curaçao voor problemen zorgen. Dat is 1. 2, het is ook in ons ieder belang. Wij weten dat er een bepaalde categorie is met alle symptomen van dien. Neemt niet weg dat de uitspraken van de burgemeester generaliserend en stigmatiserend waren. Daar zijn we naartoe gegaan. Daar is een van de redenen waarom we naar de burgemeester zijn gegaan. Dat er aanpak moet komen, helemaal met je eens, maar dan doelgericht.